Dorpsbewoners willen dat het gebouw van Eolus kocht wordt en het nieuwe multifunctionele centrum daarin komt. Het Benne-Doch-centrum stiert te keep. En een dorpshuis in het centrum zou voor oorlast zorgen. Een dorp dat geen dorpshuis in het centrum hebben, dat vind ik wat apart. Dat moet je zou denken uit je willen, maar het is niet zozeer een dorpshuis, maar het gaat dus meer om een sportaccommodatie. En als je sportaccommodatie hebben willen, mooi een dorpshuis erin, ja, dan moet je toch meer rond te hebben. En dan is er iets. De gemeente wil het in de kern van het dorp. Dat zou beter wezen voor de leefbaarens, want het dorpskern vertutten is het. Er moet heel wat in het centrum gebeuren. En zoals nou ik is naar het multifunctioneel centrum wat er komen moet. Dat zien wij als een kans voor het centrum van Soesbierum, omdat er nogal wat pan leeg komen te staan. De garage De Boer zou een mooie locatie wezen. Die willen wij graag verkennen. Wat kent er al hier, wat moet er gebeuren. En een tweede locatie zou wezen de PKN-kerk, dat is de gereformeerde kerk in dit geval. Die vervalt straks en daar zal ik wat mooi gebeuren met. En er komt misschien een locatie vrij, wat dichter bij het centrum. Eolus verbouwen is goedkoper als nijbouw en het dorp vindt dat een groot gebouw net in de kern past. Om de behoeften van alle verenigingen die wij in kaart gebracht hebben, om die te kunnen voldoen, ja, dan moeten we grutter en dat kan absoluut net in de dorpskern. We willen het wel graag, maar het past net. En ik voor de bewoners eromheen, want dan krijg je een stuk oerlest. Ja, dat is absoluut net in orde. De gemeente wil het liefst alles niet in het dorp hebben, maar dan praten we net meer over een sportzeel, maar dan praten we over een gymnastiekzeel. En dat is net de bedoeling. Zij komen met het idee van door nog 2 gymvliegen. Ja, 2 gymvliegen naast elkaar. En daar hebben we nog net van uitgezocht dat dat net een maatje te groot is voor Soesbierum. Dus hun ambities zijn wat te groot. Nou precies, we moeten even de ambities denk ik weer even een beetje uitschalen. Nodig realiseren wat nodig is. Daar zullen we alle kans daar. Maar eerst proberen een realistisch plan te maken. De gemeente Riesel komen de tongens die praten over het multifunctioneel centrum.